Hallo iedereen, welkom bij weer een nieuwe video op ons YouTube kanaal. Vandaag heb ik voor jullie een unboxing video. Ik zit trouwens in mijn zetel, in mijn pyjama broek, omdat het kan. Mijn haar is ook nog vast. Ik ga het misschien los doen. Want die had ik gewoon vast gedaan om te eten, want ik haat het als ik moet eten en mijn haar hangt in mijn eten. Als eerste heb ik SHEINside. Dit heb ik al open gedaan. En dat hebben jullie misschien ook al gezien in de vlogs van Italië. Maar voor wie het nog niet heeft gezien. Als eerste heb ik avocado pyjama. Super duper cute. Dan het t-shirt van de avocado pyjama. En er staat avocardio. Cute. Dan heb ik dit t-shirt. Super tof t-shirt. Dat heb ik al een paar keer aangehad. Oversized en een beetje krop. Er staat op Born to be Freedom. Oké. Maar het is zo'n stoerder t-shirt en I like it. Dan heb ik dit blouseje. Kunt je zo aantrekken hier met een touwtje. Om het wat korter te maken. En de mouwen zijn zo wat flared. En als volgende heb ik zo'n... ja, joggingstof shortje. Met legerprint. En ook de trui voor erop. Die ziet er zo uit. Up next heb ik een pakketje gekregen. Stiekem al gekeken. Maar ik heb alleen het zakje gezien. En op het zakje staat Urban Decay. Staat hier iets? Ja. Dus ik ben benieuwd wat erin zit. Ik ben echt grote fan van Urban Decay. Oeh, Born to Run. Oeh, dat is een oogschaduwpalet. Wow. Oh, wauw, amai. Vind jij het ook mooi? Ja? Vind je het ook mooi? Ik denk dat Milky het ook mooi vond. En Muffin, niet springen. Want dan gaat je de camera omduwen. Kom hier, kom. Kei mooie kleuren. Echt super tof. Oh wauw, ik vond het echt super mooie kleuren. Echt kei tof. Alleen de Big Sky is kapot. En de rest is wel nog intact. Up next is deze zak van... Stradivarius. Ik ben super benieuwd wat dat, hoe alles eruit gaat zien. Maar kom eruit. Als eerste. Dit. Je gaat vooral heel veel ruitjes zien, denk ik. In deze hol. Rokje van Stradivarius. Zo'n schoolgirl rokje met een ritssluiting van voor. Super cute. Deze kostte €15,99. Dan heb ik in hetzelfde ruitjespatroon. Deze heb ik in een medium gekocht, zie ik. Ik weet niet of dat de bedoeling was. Waarschijnlijk wel, maar... deze kostte €19,99. En dat is zo'n overgooiertje. Ah ja, ik heb dit in een 38 genomen, omdat ik dacht, dan zit er zo wat losser. Maar het ziet er best wel groot uit zo. Dus ik weet niet als dat oké gaat zijn. Dan hebben we dit t-shirtje in een small ook weer. En dat kostte €9,99. Dat is ook een crop t-shirt. Dit staat erop. Santa Clarita of zoiets. Kan ik met dat rokje aandoen eventueel. Dan heb ik een jas gekocht. En die kostte €39,99, staat hierop. Maar ik ben vrij zeker dat ik op de site €45 heb betaald hiervoor. Nou, er is geen papier waar dat op staat. Maar oké, ik zal het zelfs nog eens checken. Dit is een stoffen geruite lange jas. Ik weet niet wat ik hiervan ga vinden. Dat is normaal niet echt mijn ding. Maar ik dacht met een zwarte outfit of zo dat dat nog wel cute kon zijn.
Dan heb ik nog dit truitje gekocht. Ook zo'n crop truitje. En daar staat Pasadena, California op. Een space shuttle. Ziet er zo uit. En het kostte €12,99. Als laatste bij Stradivarius. En misschien wel waar ik het meest excited voor ben. Heel raar, maar that's me. Heb ik een planner gekocht. En er staat op: Your only limit is you. En heeft een tijgerprint. Ziet er zo uit. Ik ga hem eens open proberen te doen. Misschien dat ik er niet in knip of zo. Oeh, dat voelt fijn. Oh, dat is een tof. Tof materiaal. Ik weet niet wat dat is. En hier kun je dus alles in plannen. Je hebt een maandoverzicht. Planner hier. En dan kun je ook zo per week plannen. En dat doe ik nu altijd. Dus dat is wel het handigste. Daar ga ik ook het meeste gebruiken, denk ik. Deze pagina. Dus daar heb ik nog gekocht bij Stradivarius. Dan heb ik dit grote pak van Decenio. Zoals jullie kunnen zien hangen er daar zeer zomerse foto's. En aangezien we into de herfst gaan en hier al pompoenen staan, moeten ook de kadertjes aangepast worden. Dus we hebben Sam en ik vorige week de hele tijd zitten kijken op Decenio wat dat we wouden bestellen. En uiteindelijk zijn we eruit gekomen. Ik hoop dat ze mooi gaan zijn. Dus wat hebben we hier? Ik ga weer het laten zien. Oei. Oh, ik zie al iets wat ik fout heb besteld. Dus ik heb zo'n kader nog. Want hier in de hoek, ik weet niet of jullie dat weten, maar als jullie naar de vlogs kijken. Hier in de hoek hangen landkaarten. Een van Ibiza, een van Anna Maria Island en een van New York. Die we daar zelf hebben meegebracht. Maar die landkaarten gaan naar de gang, want die zijn ook te kleurig voor deze tijd van het jaar. Dus hier komen ook nieuwe prints. Maar ik heb dus deze kader voor hier. En dan heb ik toch een foutje gemaakt, precies. Want deze grote kader had ik helemaal niet nodig. Ik moest deze hebben en dan nog twee kleinere. Maar ik weet niet wat ik dan heb gedaan, maar ik heb deze grote besteld. En ik heb helemaal geen grote poster besteld, dus ja. Maar hier zitten de posters in. Of heb ik nu wel een grote poster besteld? Nee toch? Dit zijn de posters. Ik heb blijkbaar wel een grote poster besteld. Huh? Oké dan. Ik heb dus één hele grote van New York besteld. Een landkaart ook. Zo een map. Maar dan zwart-wit in het zwart-wit. Oké, ik herinner me echt niet meer wat ik daar heb gekozen. Maar oké. Dan hebben we een kleiner formaat van Las Vegas. We zijn Sam en ik overal ook al naartoe geweest. Natuurlijk, we zouden het liefst dezelfde gehad hebben. Ibiza, New York en Anna Maria Island. Omdat dat onze drie favoriete plaatsen zijn. Maar van Anna Maria Island hadden ze dat natuurlijk niet. En van Ibiza hadden ze er ook geen. Dus hebben we drie Amerikaanse genomen. We hebben New York, Las Vegas en we hebben Amsterdam. Nu dacht ik ook echt dat ik New York, Las Vegas en San Francisco had genomen. Maar nee. Ja, oké. Amsterdam. Amsterdam is ook een van mijn lievelingssteden, dus het is oké. Dan hebben we voor in die twee kaders waar dat het water is, hebben we deze. Een beeld van New York. En daarnaast, komt dan, waar de palmbomen zijn, komt dan dit tekstje. Daar staat: Together is our favorite place to be. Cute!
Oké, dat was het voor deze haul. Hopelijk vonden jullie het leuk. Doe zeker thumbs up. Laat mij ook weten in de comments wat jullie het leukste item vonden. Was het het make-up paletje? Was het iets van de posters? Of was het kleding? Let me know. Ik ben heel benieuwd. En ik zie jullie morgen.